En dan, we moeten het hebben over, hou je vast, kernenergie. En waarom? Omdat dit mijn programma is en ik mag dat bepalen. Maar ook vanwege dit. Als de mens niet snel de uitstoot van broeikasgassen omlaag brengt, zijn de gevolgen van de opwarming van de aarde enorm. Ja, we moeten snel minder CO2 gaan uitstoten, want anders warmt de aarde te veel op. Ik adem sinds kort alleen nog maar door mijn neus, maar daarmee redden we het niet. We proberen al een tijdje zoveel mogelijk over te stappen op windmolens en zonnepanelen, maar dat gaat te langzaam. Gelukkig is er nog een manier om energie op te wekken zonder CO2-uitstoot. En dat is, hou je vast, kernenergie. Dat had ik al gezegd, maar ik wilde het voor het dramatische effect nog even een keertje doen. En nu roepen jullie allemaal, kernenergie? Nee, straling, Arjen, Tsjernobyl. Maar ik laat mij niet door jullie in de taboesfeer trekken. Hè? Laten we even kijken, heel basic, wat is een kerncentrale? Het woord kerncentrale bestaat uit twee delen. Kern en centrale. Ja, oké. Misschien iets minder basic, toch? Hoe werkt het? De atomen van het uranium worden in de kerncentrale gespleten. Bij het splijten komt heel veel warmte vrij. Daardoor ontstaat stoom. En die stoom zet een grote dynamo in werking en daardoor krijg je dus energie. Precies, energie opwekken zonder CO2-uitstoot. Dat kunnen windmolens en zonnepanelen dus ook, maar kernenergie heeft een voordeeltje. Het werkt altijd. Want zonnepanelen doen het alleen overdag en windmolens alleen als het waait. Maar kernenergie heeft er geen last van. Dus zelfs als er nooit meer een morgen zou zijn en de zon viel in slaap met de maan, hebben we nog steeds kernenergie. In Nederland staat één kerncentrale die energie opwekt in Borselen. Hallo, zitten jullie nou naar mijn borstelen te kijken? Mijn ogen zitten hier, hè? Nou, goed. Die centrale in Borselen die is gebouwd in 1973, net als Frans Bauer. En levert nog steeds 3% van de stroom in Nederland. 2% meer dan Frans Bauer. Qua opwarming van de aarde zou je dan ook zeggen, laten we er gewoon nog snel 10 kerncentrales bijbouwen. Dan stoppen we met gas en kolen en halen we de klimaatdoelen met 2 vingers in de neus. Ik niet, want ik stik dan, maar je begrijpt wat ik bedoel. Helaas ligt dat niet zo simpel. Want voor heel veel mensen is kernenergie taboe. En dat ziet er zo uit. Nederland atoomvrij en trouwens de hele wereld. Ja. Leuk, een slogan met trouwens erin. Wij eisen tweede paasdag vrij en trouwens doe maar de hele week. En trouwens is er nog iets te knabbelen. Maar waarom is kernenergie zo'n taboe? We luisteren naar Greenpeace. Die willen de wereld redden, dus je zou denken dat die heel blij zijn met energie zonder uitstoot. Het heeft geen CO2-uitstoot, dat klopt. Dus het draagt niet bij aan de opwarming van de aarde. Maar er kleven natuurlijk ook andere nadelen aan kernenergie. Wacht even, hè. Het stoot geen CO2 uit en draagt niet bij aan de opwarming van de aarde. Maar er zijn ook andere nadelen. Je kan niet een gigantisch voordeel noemen en dan zeggen, maar het wordt nog erger. Dat kan niet. Maar sorry, je ging een nadeel noemen. Namelijk dat het risicovol is. We hebben natuurlijk problemen gehad met Tsjernobyl, met Fukushima een aantal jaar geleden. Dat is wel nadelig voor mensen en milieu. Ja, dat was inderdaad vrij nadelig voor mensen en milieu. Tsjernobyl en Fukushima, dat klinkt als een onmogelijke romance tussen een Russisch jongetje en een Japans meisje, waarbij de een ontploft en de ander een totale meltdown krijgt. Ja, hahaha, maar het zijn de ergste kernrampen uit de geschiedenis. En dus ook de 2 meest gebruikte argumenten tegen kernenergie. Maar is dat wel terecht? Even een testje, even een klein kernproefje. Wie weet nog waar die was tijdens de grote Sendai-beving? Iemand? Nee, hè? Nee, dat geeft niks. De Sendai-beving voor de kust van Japan in 2011 veroorzaakte een tsunami van 14 meter hoog en kostte het leven aan 19.000 mensen. Maar wat hebben wij ervan onthouden? Al de hele ochtend maken we extra uitzendingen over de gevolgen van de aardbeving in Japan. De meeste aandacht richt zich nu op een kerncentrale waar vanochtend een explosie is geweest. Precies, de meeste aandacht ging naar de kerncentrale van Fukushima. Die Sendai-beving zijn we al lang weer vergeten, maar Fukushima kent iedereen. Maar wat de meeste mensen niet weten van Fukushima is het aantal doden dat er is gevallen. En dat aantal is 1. 1. Een man die de straling moest meten na de ramp bij Fukushima heeft longkanker gekregen. Er is kans
dat door die straling kwam. En toch hebben we het nog steeds over die kernramp. Met 1 slachtoffer en bijna nooit over die 19.000 tsunami-doden. Dit is alsof na de aanslag op de Twin Towers... dat het nog wekenlang ging over van die kleine whiskyflesjes aan boord van die vliegtuigen. Ja, want die moeten allemaal kapot zijn gegaan. Van die leuke kleine dingetjes. Waarschijnlijk hebben ze zelfs in allebei de vliegtuigen gezeten. Heel heftig. Maar moet je even bedenken, er was een aardbeving van 9 op de schaal van Richter. De op 4 na sterkste aardbeving ooit gemeten. Hij was zo sterk dat heel Japan 2,5 meter is opgeschoven naar het oosten. Dat is geen grapje. Het hoofdeiland van Japan is 2,5 meter verschoven. Sterker nog, de as van de aarde is 10 centimeter verschoven. Dus als mensen mij vragen, waar was jij tijdens de beving van Sendai? Dan zeg ik, geen idee, maar in elk geval 10 centimeter naar links. En toen kwam er een tsunami van 14 meter hoog over die kerncentrale heen. Die ontplofte vervolgens. En daarbij was het dodental hooguit 1. Fukushima zou dus eigenlijk geen argument tegen kernenergie moeten zijn, maar voor. Tsjernobyl, dat is een ander verhaal. De schattingen die lopen uiteen, maar er zijn in elk geval 62 mensen bij omgekomen. En volgens de WHO, de Wereldgezondheidsorganisatie, kunnen er de komende jaren nog maximaal 4000 doden vallen, doordat de kans op kanker is toegenomen. En dat zijn veel potentiële doden, maar we hebben het dus over de 2 grootste rampen uit de geschiedenis van de kernenergie. Waarvan er eentje met een totaal verouderde kerncentrale en de andere die kwam door een krankzinnige natuurramp en die is nog relatief goed afgelopen ook. En daarvoor betalen we een hoge prijs. Aldus, ironisch genoeg, Hans Goedkoop. Waarmee Tsjernobyl, ironisch genoeg, tenslotte slaagde waar linkse demonstranten faalden. Kernenergie is kamerbreed taboe geworden. Ja, kernenergie is een taboe. Mensen zeggen nog liever tegen Maarten van der Weijden, je hebt het niet gehaald, hè? Ja, dat doen ze nog liever dan toegeven dat kernenergie een goed idee is. Hij heeft het niet gehaald. Dat is waar. En kijk, het blijven kernrampen, hè, met doden en spookdorpen en milieuschade. Maar om een eerlijke vergelijking te maken, moeten we ook kijken naar andere energievormen. Kijk, hier zie je hoe dodelijk de meest gebruikte soorten energie zijn. Kijk, bruinkool is het dodelijkst, want het geeft ongelooflijk veel luchtvervuiling. Daarna steenkool, dan olie, dan biomassa, gas. En dat piepkleine streepje daaronderaan, dat is kernenergie. En zelfs groene stroom is dodelijker dan kernenergie. Waterkracht bijvoorbeeld, dat klinkt onschuldig, maar die stuwdammen die breken ook wel eens door. De ergste ramp was in 1975 in China. Toen verdronken 26.000 mensen en werden miljoenen mensen dakloos. En dan zeg je, ja, dat waren vast slechte dammen. Die zouden we in het Westen nooit bouwen. Maar dan zeg ik 1, racist. Chinezen kunnen prima dammen. En 2, als je zo begint, dan is die Tsjernobyl-ramp ook geen argument, want zulke slechte centrales bestaan al lang niet meer. En het wordt nog extremer, want volgens het Amerikaanse tijdschrift Forbes zijn zelfs windmolens en zonnepanelen waarschijnlijk dodelijker dan kernenergie door ongelukken bij bouw en de installatie. Maar waarom zijn we dan juist voor kernenergie zo bang? Niet vanwege de cijfers dus, maar het is een gevoel. Olie en kolen, dat snappen we, dat is smerig, maar je kan het snappen. En kernenergie en straling niet, dat is eng. En wat al helemaal eng klinkt, kernafval. En dan is er nog het probleem van het kernafval. Een kerncentrale produceert gevaarlijk radioactief afval. Voor hoog radioactief afval uit kerncentrales geldt dat het nog 100.000 jaar actief blijft. Dat is gigantisch lang. Ja, dat is gigantisch lang. Probeer maar eens 100.000 jaar niet met je ogen te knipperen. Dat red je niet. En vroeger wisten we niet zo goed wat we met dat kernafval aan moesten. Toen werd het zelfs in zee gedumpt, soms bijna op Greenpeace. Met het dumpen van die vaten. Je brengt mensen in een levensgevaar. Dat zijn jullie voor verantwoordelijk als er ongelukken gebeuren. Zijn jullie gek geworden? Moeten we dan weer zouden vallen? Ja, zij varen met een rubberbootje op de plek waar loodzware vaten kernafval in zee worden gepleurd. En dan roepen zij, hey, zijn jullie gek geworden? Maar Greenpeace had wel een punt. Hè? Kernafval in zee gooien is ziek. En dat doen we dus ook niet meer. Tegenwoordig stoppen we het in een grote blauwe doos. Nou, dit is hem dan, die grote blauwe doos. Ja. Dat is een mooie blauwe doos. Dat zei Grote Smurf vannacht ook. Hij staat in Borselen, hè, naast die kerncentrale. En in die doos ligt heel veel kernafval.
Eigenlijk is dit een mix van allerlei soorten radioactief afval wat er in heel Nederland geproduceerd wordt. Van laboratoria, van ziekenhuizen, alle bedrijven en instellingen die met radioactieve bronnen werken. Ja, dit soort enorme hoeveelheden, dat gaat dus over laag en middel radioactief afval. Dat is een beetje het huis, tuin en keuken radioactief afval. Dat is binnen 100 jaar is dat uitgestraald en dan kan het gewoon in de grijze bak. Maar vlak naast die blauwe doos in Borselen staat ook nog een grote oranje doos. En daarin ligt het hoog radioactieve afval dat uit kernreactoren komt. En dat is gelukkig echt een stevige oranje doos. Dat zei Willem-Alexander vannacht ook. We kunnen hier staan omdat het afval zelf ligt onder ons opgeslagen. En we staan hier eigenlijk op een vloer van 1,70 meter dik beton. Het is bestand tegen aardbevingen, overstromingen, harde windstoten, vliegtuigimpact, gasexplosies. Straaljagers, mammoeten, hooikoorts, dronken Britten, sneeuwschuivers. Ja, helaas niet tegen regen. Hij mag absoluut niet nat worden. Nee, dat ding is hartstikke veilig. Het afval in die oranje doos blijft nog 100.000 jaar gevaarlijk. En dat is inderdaad een probleem, maar niet een heel groot probleem. Als je een leven lang kernenergie gebruikt, hou je ongeveer dit, een klein appeltje, over aan kernafval. Ja, ik vind wel dat je hem heel dicht bij je hoofd houdt. Ik ken dat type appel, dat is de Uranium Delicious. Oké, ik vind appeltjes altijd een beetje lastig rekenen. Hoeveel hoog radioactief kernafval gaat er nu jaarlijks in die oranje doos? Hoeveel van deze appeltjes krijgt u nou binnen in een jaar? Het hoogradioactieve afval, warmteproducerend afval van Borselen, dat is een kubieke meter, iets meer dan een kubieke meter per jaar. Ja, een kubieke meter per jaar. In totaal past al het hoogradioactieve afval dat we nu in Nederland hebben in 1 flinke zeecontainer. En toch hoor je heel vaak het "we kunnen het onze kinderen niet aandoen" argument. Een fundamenteler probleem is het afval dat 100.000 jaar radioactief blijft. Willen we de komende generaties daarmee opzadelen? Waar hebben jullie ons mee opgezadeld? Ja, eigenlijk alleen die oranje doos in Zeeland, die moet je niet openmaken. Maar daar wilde ik misschien wel mijn iPad 60 neerleggen. Ja, nee, dat kan dus niet. Oh, we worden overal mee opgezadeld! Maar het voordeel van kernafval is ook dat je het heel goed kunt opslaan. In tegenstelling tot gas- en kolencentrales die hun afval de lucht inspuiten, zodat mensen kanker en longproblemen krijgen. Doordat het afval van kernenergie de grond ingaat in plaats van de lucht in, heeft het gebruik van kernenergie volgens de NASA al bijna 2 miljoen doden voorkomen. En daarmee staat kernenergie op gelijke hoogte met Bruce Willis in Armageddon. En ik zeg, het afvalbezwaar tegen de kernenergie kan vloep in die oranje doos. Oké, dus kernenergie is niet gevaarlijker dan andere energievormen en veel schoner dan andere fossiele brandstoffen. Eigenlijk is er maar één echt groot probleem. Money. Het bouwen van een kerncentrale kost heel veel geld. Waarom? Nou, een kerncentrale is geen koekjesfabriek. Een kerncentrale is gewoon geen koekjesfabriek. Ja, je hebt het natuurlijk niet over een koekjesfabriek, maar een kerncentrale. Precies. Een kerncentrale is ingewikkeld en geen koekjesfabriek. Of zoals ze bij Verkade zeggen, als het zo simpel is, doe het dan zelf. Een belangrijke oorzaak van de hoge kosten zijn de veiligheidseisen. Die worden steeds verder opgeschroefd, en zeker als er iets misgaat. Terwijl de huidige kerncentrales dus al veel veiliger zijn dan alle andere soorten energie. Nogmaals, Fukushima, modelletje uit de jaren 60, 9 op de schaal van Richter, 1 dode. Maar geen enkele politicus zal zeggen, er moeten meer kerncentrales komen, maar qua veiligheid kan het wel een tikje minder, want anders wordt het te duur. Dat kan niet, want het gaat over straling en straling gaat over emotie. Maar oké, wacht even. Dus alles heeft nadelen, ook kernenergie. Je moet het afval opslaan, het is geen koekjesfabriek en het is duurder dan parkeren in het centrum van Amsterdam. Bij wijze van spreken dan. Het zou dus veel fijner zijn om ons CO2-probleem op te lossen met windmolens en zonnepanelen. Dan is het klimaat gered en we hebben een goed gevoel. Maar de vraag is, gaat dat lukken? Want vorige maand kwam het IPCC, dat zijn de klimaatexperts van de Verenigde Naties, met een rapport over hoe we de klimaatverandering nog kunnen beteugelen. En ze hebben daarvoor scenario's bedacht waarmee we de opwarming kunnen beperken. En in de 4 belangrijkste scenario's moet er meer kernenergie komen. In het groenste scenario, waarin wij veel minder energie gaan gebruiken, verdubbelt de kernenergie. En in het scenario waar we lekker veel energie blijven gebruiken, het meest realistische scenario eigenlijk, moet er 6 keer zoveel kernenergie komen. Daar valt nauwelijks tegen op te borstelen.
Het IPCC zegt dus, we kunnen eigenlijk niet zonder kernenergie. We moeten wel. En veel milieuclubs, Greenpeace bijvoorbeeld, die zitten gewoon nog in de ontkenningsfase. Kijk, we zijn er niet principieel tegen. Het is heel erg pragmatisch. Moeten we daar onze energie uit kern halen als er ook schone oplossingen zijn? En daarom zeggen wij, kies dan maar voor die schone oplossingen. Ja, dat zegt iedereen. Dat vindt iedereen. Maar die luxe hebben we dus niet. Kijk, tuurlijk, windmolens, supergoed. Zonnepanelen, supergoed. Het liefst zouden we het daarmee doen. En die ontwikkelingen die gaan ook hard nu. Er worden nu windmolens gepland van 260 meter hoog. Kijk, dat is een soort Eiffeltorens met wieken. Maar een flinke kerncentrale produceert per jaar net zoveel stroom als ruim 600 van die Eiffelmolens. En we moeten zeker meer windmolens bouwen, maar het is voor de komende decennia niet genoeg. Kijk, dit is de uitdaging waar we nu voor staan. Een rondje. En dit rondje is alle energie die we op aarde gebruiken. En zoals jullie weten hebben we de afgelopen jaren vol ingezet op wind- en zonne-energie met overheden, subsidies, windmolenparken op zee, alles. En wat denk je dat het aandeel zon en wind inmiddels is? Dit. Dit mini-stukje taart. Als je zo'n klein stukje taart krijgt op een verjaardag, dan zeg je toch ook... Ja, tante José, dan kan u die boekenbon ook in uw reet stoppen. Ja, daar doe je het niet voor. Verreweg het meeste wordt opgewekt met olie, kolen en aardgas. En dan heb je ook een traditionele biobrandstof en waterkracht en niet kernenergie. Conclusie, we zijn er nog lang niet. Het gaat veel te langzaam. En dat heeft echt te maken met angst voor kernenergie. In Duitsland hebben ze na de Sendai-beving in Japan... 19.000 doden, waaronder hoogstens 1 door straling... besloten om al hun kerncentrales te sluiten. En ze bouwen ook windmolens, maar om die gesloten kerncentrales te compenseren... zijn ze ook bruinkool aan het verbranden. Weet je nog? Die allergoorste energievorm sinds de darminfectie van Maxima. Bijna even smerig. In Duitsland wordt een gebied van bijna 5000 hectare afgegraven om nieuwe bruinkool te winnen. Daardoor zullen 12 dorpen met in totaal 37.000 inwoners moeten verdwijnen. Dus dankzij de kernramp in Japan zijn hele stukken Duitsland onbewoonbaar. Niet door straling, maar door de angst voor straling. En door de extra luchtvervuiling zullen er in Duitsland uiteindelijk veel meer extra mensen doodgaan dan door die kernramp in Fukushima. Allemaal omdat mensen kernenergie eng en stom vinden. Nou, als we het klimaat willen redden, dan moeten we echt anders gaan denken. En kernenergie echt als serieuze optie gaan zien. Kijk, het kan best zo zijn dat we over 40 jaar iets uitvinden met hele goede accu's. Of dat we energie opwekken uit de statische vacht van onze huisdieren of wat dan ook. Maar zolang we al die optimistische, futuristische technieken nog niet hebben, is kernenergie gewoon nodig. We moeten nu nucleaire energie niet uitsluiten. Heel trots op. En het moet daarom uit de taboesfeer. En we gaan even schakelen, want in de taboesfeer staat Tex de Wit. Hey. Tex, leuk. Tex, jij staat in de taboesfeer? Ja, klopt. Ja. Waarom heb je zo'n pak aan? Nou, dat is uit voorzorg. Er zitten ook nog heel veel SOA's in de taboesfeer. Oh, ja. Ik versta je niet heel goed. Doe maar even af. Gewoon, dat kan best wel even. Jawel, gewoon door je neus ademhalen. Dat doe ik ook altijd tegen SOA's. Zeker? Ja, kan wel. Doe maar even af. Ja, top. Heel goed. Goed, hoe is het daar in de taboesfeer? Nou, wel een lekker sfeertje. Mag je natuurlijk weer niet zeggen, maar fuck it. Nou, ik zeg, kom hierheen. Haal die kernenergie uit de taboesfeer. Ja, dat is goed. Let's go. Yes. Tex, je pakt Zwarte Piet! Pas op, man, je pakt... Sorry? Dit was bijna helemaal misgegaan. Dit is hem. Ja, kernenergie. Heel goed. Dan zie ik je zo. Dan kunnen we vanaf nu in ieder geval weer praten over kernenergie. Dankjewel, Tex. Dit was Zondag met Lubach. Heel veel bedankt voor het kijken. Veel plezier met je week. En tot volgende zondag. Vond je dit een leuk filmpje? Abonneer je dan op dit kanaal. Wil je een stukje zwemmen? Spring dan in het kanaal. Meer zien? Ga naar npo3.nl/Zondag met Lubach.